Zandvoort, Maïsa. Piet en Siep, je bent van de Jister Brommerclub hier in Ieën. Was dit hier op het programma? De bouwvakrit. En de bouwvakrit dat is een rit van dikke 1200 kilometer, bijna 1250 kilometer. Hoe gaat het? Door Asterland heen. En wat is daar krijgt zo leuk om? Brommerieën. Brommerieën, dat is het mooiste. Ja, en een mooie dag, gezellig met elkaar voort. Het samen zijn, ja, daar gaat het om. En wat is het mooie aan een brommerie? Ja, dat gevoel moet hebben. Dat heeft of dat heeft net. Dat hebben wij van vroeger al, hebben dat. En ja, ik vind het mooi. Maar graag, ik zou eens even een blokje om. Nou, ja, prachtig. We gaan even naar Hinderlopen taal om een visje. En nou, zo hebben we ons het restjes onderwijs wat. We hebben even omgewonnen. We gaan even bij het eetcafé van Paulus ontmoeten. Die hebben het theater, die winnen sluiten, maar die gaan even nu piepen voor ons. Dus daar krijgen we een koffie met gebak. En zo reden we een beetje van plakje naar plakje. Dat klinkt wel als een mooie dag. En het is ook een mooie dag, mooi waar, goede temperatuur. Ja. Wat is nou het meeste waar je nou uitzoeken joet? Ja, het mooie waar. De Ja, de hele dag op zich. Ja, dat is gewoon, ja, prachtig. Ja, en alles waar je voorbij komt, ja. En elke keer in de rit weer oors. Ze hebben hem elke keer weer oors. Het is nooit hetzelfde. En als Reeweg elke keer hetzelfde, dan is er nog oors.